Ja, goeiedag plaatssprekers, daar zijn we weer met een nieuwe podcast. Ik zit weer eens verkouden, dus dat is een mooie gelegenheid om er weer eens werk van te maken. Of niet dan? Vandaag heb ik het eens hem over sassies en techniek. En ja, hoe kom ik daar zo bij? Nou, 1 april kwam het Twentehoes met de grap dat er een Twentstalige Tinder wordt ontwikkeld. Nou, en dat is natuurlijk hartstikke grappig en zo, hè, dat dat besteedt. En dat als je iemand zoekt dat hoe je persoonlijk mee weer kan, dat hij ook plat kan en dat er een app voor is. Dat je elkaar zodanig op een nieuwe wijze kan vinden. Hartstikke mooi, maar van de andere kant maakt dat pijnlijk duidelijk, als dat grappig vindt, dat dat niet normaal is en dat dat nog niet besteedt. En ja, ik denk dat een bult kansen misloopt in deze 21ste eeuw door daar geen werk van te maken. Hè. De jonge morgen die zitten allemaal dagenlang online en die hebben van alles binnen en die gaat de hele wereld over. En dat moet allemaal in het Hollands en in het Engels en in het Hoogduits voor de Duitse luisteraars. Maar er besteedt eigenlijk niks van nut in het plat. En dat is een gemiste kans, denk ik dan. Waarom zo niet echt een Twentse Tinder maken, een Twender? Waarom zo niet echt, en dat dan toch mee bezig zijn, waarom zo dat niet spraakbreed doen? Het is eigenlijk altijd een beetje alle minderheidsspraken die vangen altijd een beetje achter het net, zeg maar. Die vist altijd achter het net wat dat betreft. Er is geen geld voor. Of er is wel geld voor, maar er wordt geen geld voor vrij gemaakt. Leuven niet, schijnbaar niet belangrijk genoeg. Ja, wie kunt toch Hollands? Ja, wie kunt toch Duits? Wie kunt toch Engels? Ja, maar als er is, zou je dat gebruiken nog niet? Waarom niet? Of vind je het niet belangrijk genoeg? Dat is een grote vraag. Kijk, nog zo'n 1 april grap, dit alles eerder voorbij kwam, was van Airport Bremen, dus in Noord-Duitsland. Die hadden Duitse ummerropers op het vliegveld. Nou, dan denk ik van ja, waarom zal dat niet kunnen? En het verlengde daarvan, Twentse instructie van de gladjakkers. Dat vliegtuigfilmpje van wat viraal is gegaan, van de Twentse veiligheidsinstructies. Dat zal inderdaad prima kunnen, ouder zelf iets meer achteraan zullen zitten dat dat ontwikkeld wordt. Hè? En wie lacht erom, maar als ik bijvoorbeeld kijk in Limburg in 2017, is er in Limburg het Limburgse toetsenbord. Het knupkesbord van Limburg is uitgekomen onder Microsoft. Microsoft heeft er werk van gemaakt dat no typevoorspelling of tikvoorspelling kringt in het Limburgs. Als je dat weet, dat kun je installeren, dat kun je downloaden. Nou, en waarom zo daar geen werk van maken dat dat ook voor het plat wordt ontwikkeld? Maar goed, er zitten verschillende redenen voor te bedenken waarom dat nog niet gebeurt. Ten eerste, wie vraagt er niet dummen? Misschien vinden we dat helemaal niet nodig. Vinden we het allemaal wel best dat onze spraken zo heilig gaan digibeet wordt. Misschien zit er ook weinig lui die het gebruikt. Tenminste, de bedrijven denkt allemaal dat zo'n kunnen ontwikkelen. Die denkt allemaal dat er niet genoeg lui zit om het te gebruiken. Dan hebben we dat voorbeeld van de Twentse Tinder de weer zo bij. Als je het alleen maar op Twente richt, ja, dan is er inderdaad niet heel veel volk wat dat geen gebruikt. Maar als je het nog spraakbreed zon insteken, dan een bultleur die dat potentieel kan gebruiken. Of waarom zal Tinder zelf geen omzetting gebruiken? Dat zal prima kunnen. Dan ook nog een punt dat de deur zal winnen om te maken. Nou ja, de deur, misschien krijg je het wel goed. Als je er maar genoeg reclame voor maakt. En anders dan kun je de subsidie aanvragen, want daar heeft onze Annie Schrijven-Pierik heeft dat breed uitlopen te verkondigen, dat we dat allemaal maar zo kan aanvragen en daar wat mee doen, zeg maar. Dat er geld bij de provincies ligt en dat er geld in Europa is. Dus als je er maar de gewoon wegen voor bewandelt, dan is er aura zitputjes met geld die daarvoor gebruikt kan worden. En dit op dit ogenblik alleen maar gebruikt wordt voor, nou, neem maar op, de boerendansers en alle ambachten en speciale landdagen of dat soort dingen. En die moeten er ook weer hartstikke mooi. Maar dan ga je een dag heen, dan kijk je nu een dag aan en dan is het gebeurd. En dan ga je weer houden op de orde van de dag. Maar ik denk dan, nee, wie kunt ook deze spraken metnemen in de tijd van nu en daar werk van maken. Dat misschien wel mooi was als ik dat eens een keer proberen. Gewoon
kijken wat Google nou doet. Ik heb op een mobieltje hier zo'n spraakding staan. Nou, laat het eens proberen. Hij is aan het lusten. Google, zoek me eens een ethoes rondom Twente op. Er is iets misgegaan. Ja, nou, daar ga ik u in vuurten maar kunnen vertellen. Nou, probeer even nog een keer. Ethoes rond Twente. Nou, ethoes, dat hebben we nog kunnen vinden. Rood-witte hebben we ervan gemaakt. Rood-wit. Zondag 1, rood-wit. Rood-wit Groesbeek. Sprookje rood-wit eindigt in halve finale. Ik kreeg er totaal geen enkele relevante zoekresultaten als ik Google Spraak gestuurd zoeken doe in het plat. En dat is eigenlijk jammer, want dat zal gewoon heel goed kunnen. Als er maar leu werk van maakt, als er maar leu achteraan gaat. En ja, hoe kreeg die leu nou zover? Ja, dus het ervan oude tuing dat het nut heeft. Dus ervan oude te oude tuing dat er genoeg leuven ziet. Dus het grotere plaatje te laten zien. Dus niet alleen met dat ene dialectje, maar nee, dus te laten zien dat deze sprake van de Veluwe tot aan de Poolse grenzen geuit wordt. En dat er heel wat leu in diaspora, over de hele wereld vertrokken zit. En dus dat die sprake groter is als wat leu vaker denkt. Dan nog is er een probleem. Ja, wat voor een schriftwijze, wat voor soort sprake moet je dat aan doen? Want ja, je hebt in dorpje A zingt ze werk en wie zingt werk en daar zingt ze werk. Dus dat krijg je nooit liek. Oh nee, wie hebt tegenwoordig de Nisasse schriftwijze? Kun je zo gebruiken? Niks aan de handen. Kan u één ding verklappen, dat wordt aan gebruiken. Er is ene app, dat is Amikumu. Dat schreeuw je A-M-I-K-U-M-U. Amikumu. En dat is een app leu van minderheidsspraken te leren kennen. Dus het is eigenlijk een soort sociaal netwerk. Als je die spraken weet leren kennen, dan kun je een soort, een spraakkameraad kun je opzoeken. Stel nou, ik wil gerne het Twents leren. Dan kun je daar aanmelden en dan kun je zoeken op Twents. En dan, als er iemand is die dat kan, dan kun je daar, kameraad met worden. En dan kun je, met elkaar kun je spraken uitwisselen, zeg maar. Maar dat heet weer, dat is alleen maar een app op spraak gericht. Waarom doe je niet die dating app eens een keer in die spelling? Nou, dat heet weer, het probleem zit weer in het geld. Hoe betaal je de programmeurs van? Weet open source doen, dat kan tegenwoordig ook nog. Wikipedia is open source. Een van de grootste encyclopedieën op de wereld. Kan prima open source. Dat de leu echt vanuit oude Turing dat het bijdraagt aan deze wereld. Daarmee aan de gang gaat. Ja, hoe haal ik die leu vandaan? Nou, ik weet het toevallig dat er zat jonge meugen zit in Riesen en weet ik hoe. Dit wat plat kunt, maar dit er niks mee doet. Dus, ja, waarom niet? Ja, omdat het volgens mij geen nut heeft of zo. Ja, en hoe betaal je die leu van? Nou, zoals ik al eerder al zei, Annie schreef Pierik heeft voorop dat er genoeg geld vrij is, of vrij kan worden gemaakt, vanuit de provincie, vanuit Europa, dat er overal wat putjes zit, waar geld in zit, dit soort initiatieven te ontwikkelen. Ja, en daarbij, als het helemaal begint te lopen, dan krijg je natuurlijk ook gewoon reclame-inkomsten uit. Er zit advertenties in, of uit leunen advertentieloos weer gebruiken, daar kun je ze ervoor betalen. Hoe dan ook, er is altijd waar op de links of rechtssummen geld uit te halen. En lust van het feit dat je geld zelf verdient aan een app, kun je ook nog naamsbekendheid ermee krijgen. Want ieder met het ontwikkelen gaat en dat wordt bekend, dan is maar even of de lokale media besteedt er aandacht aan. Want het is wel zo uniek, omdat het nog niet gebeurt. Dus als je neersten ziet, gratis tip, maak er werk van. Dus hierbij min een oproep. Ziet de jonge morgen dit zin hebt, is een keer een fatsoenlijke app te ontwikkelen, waarin het plat niet als doel, maar als middel wordt gebruikt, om dat eens een keer uit te proberen. Laat het weten. Doe mijn berichtje op weltspraken@gmail.com. WEARLDSPROAKE@gmail.com. Ik heb volgens mij ook al een keer eerder gezegd, als ik deze podcast op YouTube weer uploaden, dan moet ik aangeven in wat voor de sprakenart dat is. Ja, dit is in plat. Maar plat staat niet in de lijsten van sprakenboeken kan kiezen. Dat geeft alweer aan
dat daar zelf veel meer achteraan moet zitten. En de oudere garde, die doet goed werk, daar niet van. Maar ze zit niet zo bedreven met internet en al die zaken. Een uitzondering daar gelaten natuurlijk. Maar die hebt geen idee wat er allemaal al kan en mogelijk is met onze, met internet en met onze spraken. En ik denk dat daardoor nog een heel trad te gaan hebt. Kijk, sommigen zitten al op Facebook, prima. Maar Facebook is ook alweer een beetje achterhaald. Kijk eens een keer naar virtual reality of artificial intelligence. Kunstgelookte, zoals dat dan zo mooi heet. Dat zit allemaal onontgonnen terrein is dat, zeg maar. Dat braakland, zeg maar. Dat is bouwland, daar moet je wat mee doen. Dat moet gewoon met signaal dat afvatten. Daar ligt kansen. En ook om onze spraken aanzien te geven en dat het nut heeft nog in deze tijd met kan, zeg maar. Maar goed, daar moeten we snel achteraan. Heb je ideeën? Of heb je nog... wil je eens een keer wat vertellen? Ik wil zo een keer via Skype of zo of ik belden. Of maakt me helemaal niks uit. Heb je wat te vertellen? Doe me een berichtje en dan maken we er werk van. Door het mailen naar weltspraken@gmail.com. Heb ik net ook al genoemd. Maar laat het niet verdwijnen. Of ga er zelf achteraan. Wat wat dan? Hoeft niet per se met mij. Wat wat dan? Doe er wat met. En niet alleen maar lollig. Zorg dat het serieus wordt genomen. Ik zeg heen de stemmen geeft op. Ik ga voor dan. Tot zo morgen. Ajo.